Korpschef luidt noodklok. Politie in de knel door personeelstekort. Het is woensdag 4 maart. Dit is Zeeland Nu. Overheid heeft vergrijzing niet goed ingeschat. Schadevergoeding en fonds moeten Zeeland compenseren. En Jan Paul speelt morgen zijn belangrijkste wedstrijd. Goedenavond. De politie in Zeeland kampt dagelijks met een personeelstekort. Volgens korpschef Ronald Weidema van het district Zeeland heeft de overheid niet goed ingespeeld op de dreigende vergrijzing bij de politie. En omdat de vergrijzing nog wel een tijdje doorgaat, lopen de tekorten de komende jaren alleen maar op. Als ik naar Zeeland kijk, hebben wij een formatie van 500, goede 500 politiemensen. Daar zijn er 140, 55 jaar en ouder. Die hebben een rechtspositie waardoor ze gebruik kunnen maken om minder te gaan werken. Maar stromen dus ook de komende jaren uit. Het politiedistrict Zeeland is opgebouwd uit 3 basisteams. Walcheren, Zeeuws-Vlaanderen en het Oosterscheldebekken. Tholen valt onder het basisteam van Bergen op Zoom. De 3 Zeeuwse basisteams kampen met een structurele onderbezetting. Zo krijgt Zeeuws-Vlaanderen team net niet rond, loopt dat bij het Oosterscheldebekken op naar meer dan 10% en kampt Walcheren met bijna 20% tekort aan mensen. De instroom, dus watgene wat van de politieacademie komt om uiteindelijk bij de politie te komen werken, vangt de uitstroom nog niet op. En dat gaat de komende 2-3 jaar ook nog niet gebeuren. Een vergrijzend politiekorps in Zeeland dus. Pieter Brasser is 58 jaar oud en wijkagent in Zeeuws-Vlaanderen. Ik zit al vanaf 1983 bij de politie. Door zijn leeftijd mag hij bijvoorbeeld gebruik maken van een regeling om geen nachtdiensten meer te hoeven draaien. Dat legt behoorlijk wat druk op de jongere collega's. Ik heb ook eigenlijk wel bewondering voor de jongere collega's. Want in de tijd dat ik begon bij de politie, dan draaide je op 4 weken 1 of 2 nachtdiensten. En nu kan het zelfs oplopen in de zomer tot 10, 12 nachtdiensten voor een jonge collega. Dus hoe meer ouderen gebruik maken van die regeling van 55 plus, dat je geen nachtdiensten hoeft te draaien, des te meer druk komt er op de categorie van 55 min. En die druk voelen ze vooral op Walcheren. Daar zijn veel oudere agenten en is het personeelstekort het grootst met bijna 20%. Maar de jongere generatie legt de verantwoordelijkheid voor de hogere werkdruk zeker niet bij die oudere collega. Heel veel begrip en respect. Dit zijn vaak ook collega's die zijn op hun 18e of 19e al bij de politie begonnen. En als we het dan hebben over een collega van bijvoorbeeld 58 jaar oud, ja, dan vinden we het niet meer dan normaal dat zij nu in aanmerking komen voor die nachtdienstontheffing. Zij hebben tenslotte jarenlang al in die nachten gewerkt en die onregelmatigheid. Dus een stukje rust is dan op zijn plaats, denk ik. Ik kan niet de indruk krijgen dat ze nou kwaad op me zijn omdat ik van die ontheffing gebruik maak. Want het is gewoon een legitieme regeling waar iedereen die 55 jaar of ouder is gebruik van kan maken. Kortom, nieuwe, jongere politieagenten zijn meer dan welkom in Zeeland. Maar om die naar Zeeland te krijgen, dat is nog niet zo eenvoudig. Ook het werven van mensen in Zeeland kent zijn beperkingen. Dat komt doordat een aantal andere organisaties natuurlijk ook in diezelfde vijver vissen als waar wij in vissen. Dus we moeten het zo aantrekkelijk mogelijk maken. En een van die elementen is een opleiding dicht bij huis. Het is een prachtig werkgebied. Het is voor de politie. Je hebt er van alles. Je hebt een havengebied, maar je hebt ook natuur. De mensen zijn nog over het algemeen erg vriendelijk. En je hebt met een stukje buitenland te maken, wat ook een bepaalde dimensie geeft. Dus het is hartstikke innoverend en interessant om als politieman te werken hier. €50 miljoen schadevergoeding en een fonds om mensen te stimuleren in Zeeland te komen wonen en werken. Daar wil het provinciebestuur op inzetten voor het niet doorgaan van de marinierskazerne. Dat schrijven ze in een brief aan Provinciale Staten ter voorbereiding op de extra statenvergadering over de marinierskazerne van vanavond. Het is volgens het provinciebestuur niet de bedoeling dat er in de vergadering al wordt gesproken over concrete ideeën, zoals bijvoorbeeld een tolvrije tunnel. Vrijdag gaat een deel van het provinciebestuur naar Den Haag om te praten met minister Knops van Binnenlandse Zaken, die verantwoordelijk is voor de compensatie. De extra statenvergadering is overigens vanavond vanaf 7 uur live te volgen via onze site omroepzeeland.nl. Er is een nieuwe compositietekening van de dode onbekende vrouw verspreid, die vorig jaar is gevonden in Westdorpen. De Belgische politie heeft de tekening laten zien in een opsporingsprogramma op de Vlaamse tv. Ook is bekendgemaakt dat de plastic zak die naast de vrouw lag van de Franse supermarktketen Intermarché is. Tot nu toe was alleen bekend dat de tas een Franse opdruk had.
Met de nieuwe tekening en aandacht op de Vlaamse tv hoopt de politie meer te weten te komen over de vrouw, van wie de identiteit 8 maanden na de vondst en meer dan 600 tips later nog steeds onbekend is. En in de Klinkse bossen is begonnen met het kappen van duizenden dode sparren. Die zijn aangetast door de kever de letterzetter. De bomen moeten weg omdat ze anders gevaarlijke situaties kunnen veroorzaken. Als ze langs de paden staan, dat ze op wandelaars kunnen vallen of dat ze op huizen vallen die naast het bos staan. En ook als er brand zou komen in een droge periode, ja, dan steken die bomen elkaar allemaal aan en het is heel brandbaar materiaal. De bomenkap duurt nog tot halverwege deze maand en het hout wordt gerecycled. Daar worden spaanplaten van gemaakt. Dus mensen die kunnen die, als ze in hun huis gaan verbouwen, ja, komen ze misschien nog een keer terug. Hij is een culinaire duizendpoot, Sjaak de Vouw uit Goes. Hij was kok op zee, in de horeca en meerdere zorginstellingen. En door toeval raakte hij ook betrokken bij het Culinair Gilde Zeeland. Inmiddels is hij al 25 jaar de drijvende kracht achter de kookclub voor amateurkoks. Dan gaan we naar het menu van vanavond. We hebben de amuse van bloemkoolmoes. Een tip, zeker de bereiding van de moes, lees het goed. Voordat je alles bij elkaar gooit of mengt, lees eerst goed de receptuur. Ik zorg voor de inkoop, ik zorg voor de ingrediënten, dat alles klaar ligt. Ik zorg altijd wat stuk gaat, dan zorg dat het gemaakt wordt. Dat het vastgoed op tijd binnen is, dat de limonade binnenkomt, ja, alles. Daarnaast heeft hij ook nog een groep met enthousiaste hobbykoks die hij 1 keer per maand begeleidt bij het koken. De mensen komen binnen, 1 voor 1 binnen. Sommigen rijden met elkaar mee, want ja, dat is nodig. En dan gaan we aan de bar een drankje doen met een hapje. En verder gaan we de receptuur doornemen aan tafel. En dan gaan we koken met z'n allen. Dan maken we per 2 personen maken we de gerechten klaar. De Vouw is al op jonge leeftijd besmet met het kookvirus. Zowel beroeps- als hobbymatig. Ik ben van mijn 16e heb ik de bakkerschool gevolgd in Goes. En vandaar ben ik gaan varen als bakker. Maar na een jaar was ik als chef-kok aan boord. En zodoende heb ik mijn koksopleidingen gedaan. En ik heb een jaar of 10, 12 gevaren. En toen ben ik aan de wal als kok gaan werken. Ik heb in de horeca en ik heb in de instelling gezeten. Ik vond het schitterend als ik vooral die oude mensen, als ik wat lekkers had gemaakt. En als ze dan ja, heerlijk gegeten hadden. En ze hadden gezegd, chef, picobello. Nee, je moet hem er langs halen, zo er. Ja? Zo, hier de dingen en dan pak je hem hier zo. En dan pak je hem hier op het midden, haal je hem er langs zo. Oké. Koken is mijn leven, dat kan ik wel zeggen. Ik ben altijd met koken bezig. Ik zit altijd achter de computer te kijken naar nieuwe dingen, nieuwe gerechten. Wat kan ik zelf maken? Wat vind ik lekker? En ja, ik vind het leuk om van dingen die in de koelkast staan, om die uit de koelkast te halen en daar wat van te maken. En dan ook nog zorgen dat het smaakt, want dat is heel belangrijk. Binnen het gilde wordt de Vouw gezien als een onmisbare kracht. Maar dat ziet hij zelf anders. Niemand is onmisbaar. Als zo gauw als ik het niet meer doe, dan rijst er weer een andere uit de grond en die neemt het over. Zo is het bij mij ook gegaan. Proost. Ja, zo Voetballer Jan-Paul van Hekken speelt morgen de belangrijkste wedstrijd in zijn carrière tot nu toe. De 19-jarige verdediger uit Arnhemuiden speelt dan met zijn club NAC Breda in de halve finale van het bekertoernooi tegen Feyenoord. Van Hekken komt uit een echte voetbalfamilie en dromen van een profcarrière. Dat doet hij al heel erg lang. Wie kan nou eigenlijk het beste voetballen van de broers? Ik. Ja? Ja, denk ik wel. Ik. Dit is een jonge Jan-Paul van Hekken in zijn tijd bij de JVOZ. Maar ondertussen is hij basisspeler van NAC Breda en krijgt hij veel lof uit de voetbalwereld. En dat ziet ook zijn oom en oud-profvoetballer Jan Poortvliet. Nou goed, het is een winnaar. Hè? Dus dat was hij al toen ik bij JVOZ meegemaakt heb en wedstrijden gezien heb van hem. Het is gewoon een winnaar, weet wat, die heel erg getergd is om het goed te doen. Heel erg getergd is om te winnen. En ja goed, dat heeft hij eigenlijk. En daardoor staat hij nou waar hij staat. Van Hekken doorloopt bijna de gehele jeugdopleiding van de JVOZ.
2 jaar geleden maakte hij de stap naar het eerste van Goes, waar hij te maken krijgt met Rogier Veenstra. En hij geeft hem als 17-jarige meteen een basisplek. Ze zeiden altijd over hem van hij kan heel goed voetballen, maar vooral de mentaliteit die hij heeft. Hè, dus elke training, elke wedstrijd de allerbeste willen zijn. Ja, dat had Jan-Paul toen al. En ik denk dat hem dat zeker heel ver heeft gebracht. Hij speelt dat jaar bijna alle wedstrijden voor Goes, waarmee hij promoveert van de hoofdklasse naar de 3e divisie. Het talent van Van Hekken begint dan ook op te vallen bij de eerste profclubs. Willem Wijs is dan trainer bij de jeugd van NAC Breda en ziet het ook in Van Hekken zitten. Hij stond positief op onze scoutingslijst en we kregen wat tips over hem binnen. En uiteindelijk is hij eigenlijk langsgekomen voor een gesprek en voor een training. Hij had ook al ervaring met het spelen op seniorenniveau. Weliswaar was hij heel jong, maar hij speelde bij Goes al. En hij had echt al flink wat ervaring met wat ik zeg, met seniorenvoetbal. En je kon merken dat hij daardoor ook wel alweer wat rijper was dan sommige andere jongens. Van Hekken speelt dan een jaar in het onder 19 elftal van NAC en afgelopen zomer mag hij aansluiten bij het eerste. In de eerste seizoenshelft zat hij veel op de bank, maar als bij NAC een trainerswissel plaatsvindt, is Van Hekken ineens basisspeler. Zijn voetbalhandelingen aan de bal zijn gewoon heel erg goed. En die horen wel bij een moderne centrale verdediger. Dus het indribbelen, goede passing door de lucht, over de grond, overslaan, rust aan de bal. Hij heeft natuurlijk best wel een imposante figuur. Hij is groot, hij is sterk in duels. Hij wilde altijd beter worden en iedere training ging hij echt voluit in de wedstrijden. Ja, was sowieso geen probleem. En die kwaliteiten van Van Hekken krijgt het grote publiek te zien in de bekerwedstrijden van NAC tegen PSV en AZ. Het maakt ome Jan trots. Als ik die wedstrijden zoals tegen AZ, dan ben ik zo blij en dan vind ik het zo onvoorstelbaar wat er gebeurt. Hè. Dus ja goed, winnen daar en uiteindelijk staat hij er als een rots. Hè. Dus ja, dan doet het wel, dat is schitterend. Als je naar de Champions League gaat kijken, dan zijn er jongens die of alleen goed kunnen verdedigen of heel erg goed kunnen voetballen. En sommigen hebben een mix, dus ik ga niet nu zeggen dat Jan-Paul over 2 jaar in de Champions League speelt. Maar ik denk dat hij zeker in het bekertoernooi wel de ogen heeft geopend van een aantal profclubs die iets hoger spelen dan NAC. Maar nu nog even niet praten over een eventuele transfer. Eerst gaat Van Hekken proberen de bekerfinale te halen morgen in de wedstrijd tegen Feyenoord. De zon heeft het nog aardig volgehouden vandaag, want pas in de loop van de middag nam de bewolking toe en viel hier en daar een buitje. En die buienkans blijft nog wel even bestaan, want vanavond en vannacht is er meer kans op regen en morgen zijn er een paar flinke perioden met buien. En in Nieuwe-Zeeuwen straks is er een babyopkomst. En de groei van de baby is perfect. Ja. Jullie kindje weegt nu... Goed zo. Wacht. Je kindje weegt nu 404 gram. Heel erg goed. En het is een Sabi. Oké, goed zo. Dat is straks, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht. En vanavond kunt u dus via onze site omroepzeeland.nl de extra statenvergadering volgen, waarin wordt gesproken over het mislopen van de marinierskazerne. En die uitzending start om 7 uur op onze site dus. En voor nu, een fijne avond.